Goeiedag iedereen op een nieuwe fietstocht hier in Zeeuws-Vlaanderen. Ik zal starten op de locatie van Terneuzen-Othene met bestemming Kloosterzande-Marijkeplein. Ja, hier hebben ze als buurtwinkel een Aldi, maar bon. Het is natuurlijk aan de Kennedylaan dat je alle winkels hebt. Dus ook wel nog enkele kilometers. Dus ook het belang van die hubs, voor wie dat afhangt van het openbaar vervoer. Hè. Ja, daar staat er ook een hub. Even kijken. Dus ja, er is wel een goede vooruitgang. Want kijk, die hub staat hier voor de winkel. Ik heb ook gezien in Kloosterzande bij de Pluswinkel staat de hub er ook voor. Dus wie dat echt geen mobiliteit heeft, kan direct die flextaxi bestellen van en naar de winkel. Hè. Dus wel een grote vooruitgang. En eveneens ook daar aan de Kennedylaan aan het grote blok. Hè.
En hier staat er ook een. Dus ja, er is wel de mogelijkheid om je te verplaatsen naar je eigen woonzone. Dus daar verder, ja, over iets minder dan 2 kilometer heb je dus Terneuzen binnenstad. Ga ik nu niet naartoe. Ik ga nu de richting op van Parkpolder. Kan ik ook nog even tonen. Dus hier heb je de fietsverbinding verder tot de jachthaven. Kan je zo ook Terneuzen binnen fietsen. En dan hier de verbinding met ja, Parkpolder verder. Hier de regio voor mensen die houden van ja, fietstochten, wandelingen. Hier het zicht op de Westerschelde is het wel ideaal, ook de stilte.
Hier is er ook een horecapunt. Welkom bij Paviljoen Beet. Open van donderdag tot en met zondag vanaf 11 uur. Dus ja, houdt open om 11 uur. Het is nog niet open. Wat op het vroege uur. Zo, ik heb de batterij vervangen van de Actioncam, was net leeg. Ja, je ziet hier de streek, er is geen kat. Je ziet wel af en toe iemand met de hond. Want hier aan de rechterkant heb je dus wel de baan, maar bon. Het is een zone dat je bijna nooit niemand ziet.
België. Mensen die de fietsenroute doen, Hulst, Terneuzen en verder. Hè.
aan toeristische fietstochten. Mis je wel hier, voor mensen die de streek niet kennen, van die borden met eventueel wat meer informatie. Zoveel kilometer nog naar Waterzanden, naar Kloosterzanden. Dus hier op die fietsroute zit totaal niets. Dus misschien wel een interessante suggestie voor de provincie Zeeland, van hier toch wat meer borden te zetten. Dus ook ja, de afstand naar Walsoorden. Hier heb je dan wel die informatie via die cijfers van het fietsnetwerk. Maar bon, het is toch altijd wel ook duidelijker de benaming erbij te zetten. Walsoorden, Perkpolderzone en zo verder. Hè. Ja, eindelijk een bord. Duidelijk hier Kloosterzanden aangeduid. En dan verder naar beneden Vogelwaarde. Ja, Hulst nog iets meer naar beneden dan de rechterkant. Het zou wel interessant zijn dat er nog meer van die borden komen dan in het begin. Even ervoor ook. Hè. Hier.
hebben er ook informatieborden bijvoorbeeld over de slag om de Schelde. Hebben ze ook een film van gemaakt. Het is ook wel even interessant. Op die streamingkanaal kan je nog altijd die film waarschijnlijk huren. Hè. Verhelle als uitvalsbasis. Ook hier even interessant om langs te komen voor de liefhebbers van deze streek. Er is een vlaag. Zo beste mensen, welkom in Perkpolder. Zo dadelijk de zone van Hulst aan Zee, benaming ook, en Barhoed. Dan ook de nieuwe woonwijk Waterzande.
locatie hier van de hub, vlakbij Baargoed. Ja, weer of geen weer, de fiets kan gebruikt worden. Hè. Dus hier opnieuw de deelfietsen. De entree van de nieuwe woonwijk, ja, de andere kant, hier is men nog bezig, hè. Dus wordt hier ook wel een in- en uitgang. Dan hier ook nog even de tweede hub, hè, de hub van Waterzande zelf.
aankomst hier aan het Marijkeplein. Dat is interessant voor de mensen van Waterzand, de commerciële punten. Ja, ook pinautomaat, afhaalautomaat voor pakketten en dan hier de Plus. En ook die heftclub en andere niksvoorzieningen zoals de apotheker en zo.